Dit is de dream. De Olympische Spelen in Rio de Janeiro in 2016. Om den jonken oren Frieske toppers, liek als Epke Sonderland en Marin Bouwmeester, een topprestatie deel te zetten. Heegspringer Douwe Amelts van Drachten is al een goed eind op wij. Mij verskaten nationale titels en zo'n verliezen hier ook de titel Europees kampioen onder de 23, jet de heegspringrijnsel tot de top. Een Olympisch ticket moet er dus in zitten. Daar ben ik eigenlijk wel redelijk zelfverzekerd hoor. Ja, ik mat nog 3 centimeter en ja, er is nog aardig wat verbetering te halen en ik technisch fysiek zoen. Dus ja, ik denk dat die kans redelijk grut is. De wij naar de Spelen is likwels dreig, benammen financieel. En het valt de sporter en zijn team zwier om bedrijven toe tjoegen om sponsor te worden. Het is natuurlijk zo dat heegspringen een liedse sport is. Het is een niche sport. En ja, het is eigenlijk maar 1 keer in de 4 jaar hier echt heel erg grut. Maar de Olympische Spelen. Nou, en dan hopen we natuurlijk dat hij dan een BN'er is. En dat zal echt wel gebeuren. Maar in die tijd ertussen is dat een volle liedse sport. En dan is het toch meer belangstelling voor voetbal of wielrennen of bijvoorbeeld rederen. Toch moet er genoeg geld komen om de concurrentie op wereldniveau aan te kennen. Daarom wordt nou de help van sportfans in roepen. Het geld is eerst bedoeld voor specifieke trainingsdoelen. Nou, bijvoorbeeld trainingsstages binnen op dit moment ja, low budget. We gaan nu af en toe naar Leverkusen. Daar is een Duitse coach waar we goed mee kunnen samenwerken. Maar daar zoeken we graag wat vaker heen willen, maar dat is lastig. Meesten die de sporters typje krijgen er wat van waarom. Zowel Amelts bij Gelijks Clinics Jaan. Als hij hem kwalificeert, zou dat uniek wezen. Nog neer had een Nederlander hem pleetst voor de Olympische strijd bij het heegspringen. Maar hoe grut is die kans eens dat Amelts een plak bij naar huis neemt? Het wordt heel lastig. De limiet van NOC-NSF wordt wel altijd gesteld op een top 8 plaats. Nou ja, als dan vooral gaat om de Olympische Spelen de hechtesprings waarbij je top 8 kist halen. Ja. In de finale is alles mogelijk. Ja, het zou heel bijzonder wezen. Maar ja, zeg nooit nooit.